Welcome, Mark Manson. It is the derde week van november. De week begins van 15 tot en met 21. In deze week, Mark Manson, is een eind. Een eind met een situatie. En ik zie dat sommige van jullie dat was in some sort of relatie met een rammelige of boodschatte vrouw. Ik zie zorgen voor deze vrouw. Als jullie Mark was getrouwd met deze vrouw. Zorgen vanwege dat mensen hebben gerecognized wat je vrouw heeft gedaan. Voor sommige van jullie is je moeder. Voor sommige van jullie is je vrouw. Sommige van jullie is kennis. Sommige van jullie, kennis van jullie, dat is getrouwd met een rammelige of boodschatte vrouw. Heleboel informatie komt uit over deze vrouw. En wat deze vrouw heeft gedaan. Sommige van jullie overkomen een situatie waar een viskreef of scorpion hebben een kind en probeert het kind aan iemand anders te geven. En jij komt achter en recognize, je deed het DNA en recognize dat het kind was voor jou. Dus het is een situatie waar soms soort of een probleem met het kind. En ik zie dat jullie mensen gaan recognize Jezus. De kind is voor mij en die moeder probeert de kind aan iemand anders om te geven. En ik zie dat je bent zo blij en je gaat echt vol macht over de kind krijgen vanwege dat je recognize dat die moeder is niet goed bezig. Oké? Ja, de moeder is niet goed bezig. Dan, ik zie dat een ram vrouw, er is some sort of a problem tussen jullie maag en een ramvrouw. En jullie maag en whatever is gebeurd, een ramvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Sommige van jullie vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou je hebt verdriet. Jullie maagvrouw heeft some sort of a verdriet. Omdat je recognize, daar wordt geen nieuwe start voor jou. Vanwege doordat mensen is van op de hoogte dat jullie een maagvrouw had iets gedaan dat was niet kosher, oké? En het is een situatie dat heeft mee te maken waar jullie maagvrouw hebben some sort of access some sort of data en geef het aan een jong viskreef of scorpion en mensen recognize dat jullie maagvrouw heeft dat gedaan. Verdriet, zwaar verdriet. Verdriet is hier, weet je, de verdriet is zo zwaar dat mensen nou zitten om te recognize dat ik ben getrokken in iets dat ik had geen idee wat had gespeeld. A corporation institution have not recognized some sort of a fraud in a corporation institution. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een kreef of een groot fraud gecreëerd en een kreef wordt gepakt. Omdat mensen recognize dat een jong kreef heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Heleboel informatie komt uit over geld en waswissen van geld. En een kreef, hoe een kreef heeft heleboel geld gekregen. And mensen now recognize that there was some sort of a fraud. You can see the energy of a crave. This is the energy a corporation now recognize that a huge fraud was created in a corporation. And for sommige van jullie Mark, it is so it says it have mee te maken met jouw corporatie that there was some sort of a fraud. Dus jullie Mark mensen misschien hebben een bedrijf en deze bedrijven hebben, er was heel veel fraud omdat de rechter komt op keihard. Dus als je bent een maak zakenman, some sort of a fraud in je corporatie. There's some sort of a situatie waar mensen worden sick, some sort of a sick. Dus it is so it says als je bent een dokter of zo, of you work in the medicine field, mensen recognize that there was iets that was niet boven water. Heb jij het gedaan of iemand, of heb jij het opgegeven? Dus
2 keer de energie van de rechter is hier in deze week voor jullie maakmensen. En het is zoiets als, dat iets mee te maken met medicijn. En de rechter komt op. En misschien een dokter, want tweeling energies, de magie, is zoiets als iets is nou boven water gekomen. Dus ik ken dat jullie maak weten laten verschijnen, of ik ken gewoon dat soms soort van data en informatie is nou boven water gekomen en mensen recognize wat is gebeurd. Mensen gaat echt achterkomen en jullie maakman heeft problemen met je vrouw. Soms soort van problemen met je vrouw. En ik zie geen liefde wordt geofferd naar een vrouw, omdat ik zie de einde naar some soort van fraud. Dus het is een situatie waar jullie maakman, misschien je moeder is in some soort van inrichting en je moeder is overlijden en je gaat even kijken hoe is je moeder overlijden. En ik zie dat je gaat keihard tegen deze inrichting of institution om echt de waarheid achter hoe je moeder is overlijden, oké? Een eind is hier. Oké, de empress is altijd de vrouw of de moeder. Oké, wanneer de empress komt op is een situatie met de vrouw of de moeder. De rechter gaat keihard tegen jullie maakvrouw. Oké? Dus als je bent een maakman en je bent getrouwd, je vrouw, er is some sort of a problem, omdat ik zie iemand gaat overlijden voor jullie maakmensen. Iemand gaat echt overlijden. Dus er is some sort of a probleem waar iemand wordt overlijden. Oké? En deze issue en deze problemen is serieus, oké? En een heleboel van jullie maakman hebben some sort of a problem met je kind, moeder of vader, oké? Omdat this is a fish grave of scorpion en some sort of a situatie met een kind. En whatever het probleem is, want er is een grote probleem met kinderbijslag, scheiden, delen met kind, oké? En huge problemen voor een family of both person. En het is zoiets als jullie maakman was connected met een kreef, een leeuw en een kreef. En mensen gaan even recognize dat jullie maagman had some sort of a connection met een leeuw en een kreef. Dus as you recognize, this week is over behindiging. En de rechter, vrijdag is wanneer de rechter komt binnen en recognize some sort of a fraud in een corporatie. En ik zie verdriet, omdat jullie maag wordt betrokken hierin. Oké, en de rechter komt keihard op. This is it's mee te maken met medicine. Want het is een situatie waar sommige van jullie maken mensen, je moeder is overlijden. En de rechter kunnen nou achterkomen dat de family of both person have je moeder naam of data of informatie verbruikt. Want hier zie je dat de rechter, er is geen, it's as if whatever is gebeurd, de rechter komt hier in keihard 2 keer justice, taken a fraud corporation, justice over some sort of a medicine dingen waar je moeder is bij getrokken en mensen recognize hoe je moeder is overlijden. Dus ja. Ja. Dus die gaat even nou bekijken. Een family of boodschappen vrouw. Iets with a family of boodschappen vrouw. Heel veel informatie.
dat komt uit over een ramelijke boodschap vrouw. Mensen gaan nou echt achterkomen en recognize wat is gebeurd. Die komt keihard op een corporation, omdat die recognize dat there was heel veel fraud in a corporation institution. Nou, er is een issue met sommige van jullie maakvrouw en sommige van jullie maakvrouw. Het trouwe moment komt op voor jullie maakvrouw, omdat jullie maakvrouw heeft some soort of beslissing gemaakt. Het was niet kosher en ja, je wordt kapot daarvoor. Namaste, tot volgende week.